Welkom in Nijmegen bij de Stadschouwburg. Ik ga samen met Sam naar de voorstelling Stem kwijt van de Verleiders. En het moet toch een komische voorstelling zijn, of niet? Ja, zeker. De voorstelling gaat over het wel of het allemaal niet hebben van democratie en of deze nog functioneert in de huidige tijd. Ik ben echt benieuwd. Ik ook. Ik ben benieuwd. Leven wij eigenlijk wel in een democratie? Waarom wantrouwen wij onze politici? Dames en heren, welkom bij Stem kwijt! Onze democratie is een farce. Wantrouwen hoort bij de democratie. Wie overweegt om in de nabije toekomst lid te worden van een politieke partij? Doe toch normaal? Ja, de voorstelling is net afgelopen. En Sam, ik ben eigenlijk wel benieuwd, wat vond je ervan? Nou, ik vond het echt een leuke voorstelling. Ik denk dat humor, actualiteit en serieuze onderwerpen allemaal aan bod zijn gekomen. Ik ken het concept. Ja. En ik was wel benieuwd wat deze voorstelling zou Wat vond je zo leuk aan deze voorstelling, of zo goed? Ja, herkenbare scènes toch wel. En ook wel actualiteit waarvan ik denk van ja, daar zouden we met z'n allen wat meer mee moeten, bij wijze van spreken. Het was zo grappig en zo leuk. Het was leuker dan je kunt verzinnen. Het was echt herkenbaar. Je denkt dat je iedereen herkent en je kent niemand. Het was geweldig gespeeld. Fantastisch. Ik vond het leuk. Ik moet niet zo hetzelfde lachen als de rest van de mensen, maar ik werd er wel door geraakt, zeg maar. Het zat me wel echt aan het denken, want ik denk zelf ook wel een beetje dat de democratie tegenwoordig niet meer echt staat voor waar het voor zou moeten staan. Dus 20 februari, als ik het goed heb, speelt hij in Theater de Maaspoort in Venlo. Stem kwijt van de Verleiders.